Wie is er als kind niet geweest? De leemkuil. Al jarenlang is de speeltuin in Nijmegen een begrip. Maar de speeltuin was grondig aan verbouwing toe. In samenwerking met 3 basisscholen is er gekozen voor een Romeins fort als nieuw speeltoestel. Ook werd het afwaterings- en erosieprobleem van de kuil aangepakt. Er liep bij een flinke regenbui namelijk zand de kuil in. En dat mocht wat kosten. 800.000 euro. Zaterdag wordt het nieuwe speeltoestel geopend door de wethouder en kunnen alle kinderen gratis naar de speeltuin.